meestal komen dan toch zo'n 40, 50 man kijken en mogen de kinderen ook rijden en spelen ermee. De oren van Thomas doen het zelfs. Ja. Als je gezien bent, kijk, die gewoon van links naar rechts, of van rechts naar links. Ja, het is winter, hè? Dat heeft even wat... Hier, kijk we de chakras hebben gespeeld. Ja, er ook het spoor. Dan zal voor Annie en Clarabelle ook wat erachteraan hangen. Ja. We zien nog even, hé. Sterker nog, we zien nu al met aflevering 2 bezig. Ja, dan hadden we ook een livestream kunnen opstoken. Gooi die... Ik ken die altijd erbij zitten. Och. Ja, ik heb Matt dadelijk, als ze erachter hangen, heb ik hem toch nog even nu. Ik voor, ja, Laura had het al een beetje uitgelachen, maar... Ik ben toch benieuwd wie dat dadelijk functioneert met... Ik laat hem even geweren. Chris, je een koude vuur, maat. Dan moet je even gewoon scheuren gaan aanhalen. Ja, dat lijkt me goed toch, ja. Zie je iedere dag dat L1 voor de deur staat, hè? Nee, maar wat hebben wij een mazzel dat je er allebei ziet en dat het zomaar even out of the pocket gedemonstreerd kan worden. Want dat had ik in mijn stoutste dromen niet durven drumen, dat we rijdende treintjes zien. Ja, als het geweten hadden, dan ook dan in de livestream verder gaat staan. Ja, het is gebaseerd op toeval, hè? Hoi, kijk ook even mooi in de camera, zoek ze dat mensen. Het erin het ook. Ja, nee, maar dat is Thomas, hè. Dus camera is unieke Ja, leuk. trein. Het leuke van als we naar Engeland gaan, dan hebben ze ook voor die live events met Thomas. Dat is wat Gerard vroeger in het Simpelveld houdt. Ja. Dus eigenlijk in Engeland is dat een beetje een paar keer per jaar op diverse stations. En dan hebben ze inderdaad ook echte locomotieven die de livery hebben van Thomas. En dat is natuurlijk prachtig voor de kinderen. Is Sima al een keer mee geweest dan? Die had dat al een keer gezien? Ja, want, ik geloof 3 jaar terug is het laatste jaar op het Spoorwegmuseum geweest. Daar zijn we geweest. Nou, we zijn einde van Engeland laten overkomen door Thomas. En afgelopen jaar zijn we in, hoe was het? Stadfold Country Park bij Birmingham zijn we geweest naar Day Out with Thomas. Daar wordt Thomas de trein. En daar ligt ook nog bij Birmingham een heel pretpark van Thomas de Wat dus trein. zal de Siemke Blie zijn geweest? Ja. Siemke zegt wel waar op vakantie wilt. Oh, oké. Hoe de treinen zijn. Thomas de treinpretpark, daar gaan we nu in april weer terug. Hey, Laura had het net over bio-ethanol. Wordt ze ook een trein mee... Ja? Maar ja, daar hebben ze hem alweer terug binnengezet, hè? Ja, de Flying Scotsman. Scotsman staat er. Oh ja, de Scotsman. Kom even naar de Scotsman toe. Want dan kent ze... Oh, dat is gaas. Ja, ik ken de bioethanol kunnen we ook pakken, dat is duk. Waarom de? Want leg even uit wie dat dan werkt, want ja... Ik weet niet beter als van de goede kolen in zo'n ding. Daar is water aan boord. En Ja, dan, goed. Kijk, kolen is gaan de lastige kant. Om daarmee te stoken. Daarvoor hebben we gas. Hier zit in de gastank, hier zit in de brander. En dan gewoon heel simpel, de vulst de tank met gas, zet de brander aan. Zorg dat de ketel vol is, dat begint te koken, krijgt stoomontwikkeling. Uiteindelijk komt er op druk. Hier zit aan de andere kant zit er een drukmeter. En dan kan ze beginnen te rijden. Hier hebben ze dan de regulator. Dan hebben ze hier de klepjes hoe ze zeg maar het condens wat ontstangen is in de leidingen, Ja. ze aflaten. Die zet ze toe en dan begint er vanzelf te rijden. Duk even hier. En daar is een bioethanol. Duk. Waarom dan voor dem Duk? Is een paniertank. Omdat er in Thomas de trein de serie ook Duk heeft. Vandaar voor dem Duk nummer. En dit is een alcohol gestookt. In plaats van gas gebruikt dat alcohol.
is iets bio-ethanol. Is iets linker, om eerlijk te zeggen. Oké. Het gas is relatief veilig ten opzichte van alcohol. Maar ja, dan Rieter. En hier is het dan gevuld met warm water. Ja. Enerzijds warm, omdat dan de ketel op druk blijft. Want als gas natuurlijk, zodra gas wordt vrijgelaten, krijgt een soort van expansie, waardoor de gastank afkoelt. Nou, dat warm water gaat dat tegen. Oké. En dan, dus dan blijft de tank op druk. En vervolgens zit hier onderin zit een assenpomp. Daar zeg maar het water van hier uitpak en terug hier via dit ventiel hier de boiler in pompt. Dus daar hebben ze zeg maar altijd waterniveau in erin staan. En giet dit gas hier erin? Gas zit daar erin. Dat is ook niet met zo'n aansteker. Ja, vergelijkbaar. Hier, dat is een deze flesje. Ja. Deze flesje, en er zit dan een koppeling op. En dan daarmee kunnen ze vullen. Fantastisch. Je hebt wel een hoog Harry Potter gehad, hè? Ja! Trein in Schotland en of althans door zo'n landschap en... Ja, weet je wat het is? Harry Potter trein is een hall-class. Ja, dat heb je ook toevallig een van staan. Wat doe Een hall-class. En die waren origineel ook groen. Maar omdat de film en het boek een rode trein was, moest een trein rood gespoten werden. Dus vandaar dat Harry Potter trein een rode is. En dat is een hall-class. En het heet Alton Hall. Maar ja, voor de film hebben ze hem natuurlijk Hogwarts Castle genoemd. Ja. Wat een beetje komisch is, want daar hebben ze in Engeland de Hall Class en de Castle Class. En de Harry Potter is geen Hall Class, maar geen Castle Class, maar een Hall Class. Dus onder de treinliefhebbers is dat natuurlijk een grote grap. Maar de Zoes dus in theorie nog een Harry Potter dag kunnen organiseren. Ja, dat kent. Het zou kennen, ja. Nou ja, als er een Thomas de Trein is en een Harry Potter trein. Ja, je kan hem niet pakken, de Harry Potter trein. Ja, ik ben wel benieuwd. Ja. Dan pakken we hem. Mijn nieuwsgierigheid is... Kijk, en het gaat hier gewoon door, hè. Heb je zelf eigenlijk nog wel in de gaten wie bijzonder dat dit is? Ja, het wordt wel gewoon na een aantal jaren. Dus het is wel, ja, nu vind ik het wel bijzonder om te zien. Maar er zijn ook genoeg lui die niet eens weten dat het hier ligt. Dus het verschilt een beetje. Maar ja, we genieten er wel van. Door het, En terecht. door Harry Potter. Oh ja. Het is niet moeders mooiste. Vindt ze? Nou ja, goed. Het is Ja, plastic, maar dat komen we gewoon ergens in Engeland tegen en dat kost vrij niet laten staan. Dus vandaar dat we dat toen met hebben genomen. Toen is gekomen, bleek dat we de verkeerde asmaat hadden. Nou ja, we hebben een draaibank, we hebben het metaal, dus voor die assen aangepast. Om hier op het spoor te kunnen rijden. En ja, daar rijdt. Dus, ja, Bist ik een techneut van beroepsziende? Ja. Ik ben van thuis uit, ik ben een techneut, ja. Ik moet net zeggen, want... Ik heb elektronica en telecommunicatie gestudeerd, maar op dit moment werk ik meer in de procesindustrie gerelateerde sector. Dus de elektriciteit is geen probleem? Elektriciteit is geen probleem. We hebben ook, ja goed, voor donor combinaties, we hebben genoemd gehad voor een paar jaar terug over de groene hier. De groene is voor een paar jaar terug, ik zet hem hier neer, is voor een paar jaar terug omgeboord op batterijen. Zoals we ook ergens, hier zetten ze. Gewoon voor de doodsimpele reden om op het moment dat we ergens komen op een baan waar geen elektriciteit wordt, of er toch in een trein kost te rijden, alvorens voor met de livestream kost te rijden. Ongelooflijk. En, Even gaan bouwen. En wat is dit, maat? Ja, dit is eigenlijk een projectje waar ik nu mee bezig ben. Dat is eigenlijk dat moet uiteindelijk een Newcomen stoommachine werden. Je weet voor hier in Steenheuvel sowieso een mijnmuseum leggen. Ja. En er staan voor ieder jaar staan we dan met de treinen. Alleen... Bikkel. Wieder Bikkel, ja. En er staan we op de open dag. Alleen de combinatie tussen de stoomtreinen en de kolen, dat weten de meeste lui niet. Maar dat is feitelijk, in de tijd, in 1712, begon ze met de Newcomen steam machine.
En dit is wel een vacuummachine. Zeg maar, normaal gesproken zit hier nog een balk, maar ik ben pas bezig met boeien. Dus zeg maar, door het gewicht van de andere kant van de pomp naar boven trek, dan komt storm van onderin. En dan wordt er water ingespoten, waardoor het zeg maar hier het vacuüm trekt en dan naar beneden trekt. En daarmee is eigenlijk in de tijd, daarmee is eigenlijk de industriële revolutie begonnen met de Thomas Newcomen steam engine. Uiteindelijk is dat door weer opgepakt door James Watt en is dat verbeterd. En dat is wat ze dan de Watt steam engine van Watt noemen. Maar dit moet het dus dadelijk echt gaan doen. Is de bedoeling van wel, maar ik ben er nu pas mee bezig. Ik denk dat ik nog wel een paar maandjes nodig heb om hem af te maken. De bedoeling is om er eerder voor geget van af te hebben voor de nieuwe open dag van de Beek. Volgens mij is het 6 juni. 6 juni. Weet je wat grappig is? Ja. Die heeft ook in onderweg gezeten in dit programma. En weet je nou ook, nou dat is een historische aflevering dit.